We zijn in Noord-Londen. Ashridge, een kasteel, eeuwen oud. Ik ben hier met mijn gezin, mijn vriend en 2 zonen, maar ook met het knuffelkonijn van mijn jongste zoon Pepijn. En Ashridge is een heel bijzondere plek. En een plek waar ik eigenlijk veel langer had willen doorbrengen. Ik heb daar gestudeerd en dat is ook de reden waarom we hier nu zijn. Ik heb mijn opleiding Executive Coaching daar afgerond tijdens corona. En mijn eerste workshop was in maart 2020. Het was heel leuk. En we liepen door de tuin. We zagen een hele grote eikenboom, geplant door Queen Victoria, rond het jaar 1823. En toen, ja, net als iedereen hier denk ik, we zaten allemaal op Zoom. Dus het hele geweldige plaatje van een soort van relax momentje op Ashridge, dat ging helaas niet door. Maar goed, daarom zijn we nu hier. En we zijn hier al de hele dag. En als je kijkt naar Ashridge, ja, als je een beetje door je oogharen heen kijkt, dan zie je nog de ridders op paarden. Prinsen en prinsessen die thee zitten te drinken. En ja, ook nog steeds die mooie boom, want die was er al een tijd. En het is ook een kasteel met van die nauwe gangen, waar het soms koud kan zijn en dan weer warm. Maar goed, we moeten nu naar buiten, want het is bijna sluitingstijd. Het is inmiddels 5:10 en de supposten die proberen ons naar buiten te halen. Maar goed, wij hebben een probleem. Onze jongste zoon Pepijn, die is weer eens de hort op. En dat doet hij wel eens vaker. En meestal komt hij dan wel terug. Maar ja, nu is hij er niet. Dus ik ben aan het lopen. En ik ben bij de kapel geweest. Bij de hele mooie rozenstruiken. En nou ja, ik geniet normaal heel erg van deze tuin. Maar nu dus even niet. En op een gegeven moment zie ik iets in mijn ooghoek. Daar staat hij. Hé Pepijn, we moeten weg. Maar hij hoort me helemaal niet. En Pepijn die staat bij een hele gekke deur. Een hele hoge, smalle deur. Groene deur. Echt heel anders dan in de rest van het kasteel. En hij zegt, mama, kijk. En Pepijn kijkt door een sleutelgat. Op een gegeven moment zegt hij, ik hoor geluiden. En hij duwt en hij duwt en ik sta naast hem. En hij duwt en ineens vallen op de grond. Met een klap gaat die deur dicht. En we weten echt niet waar we zijn. Mama, waar is je telefoon? Heb je een lampje? Hoor ik naast me. Nee, Pepijn, die is in één keer weg. Mama, ik ben een beetje bang. Nou, Pepijn, kom, laten we ons maar eens even goed stevig tegen elkaar aandrukken. En hou je konijn ook goed vast. Ja, dat is goed. Kom, gaan we langzaam opstaan. Deze kant op, horen we op een gegeven moment. En we zien, ergens in de verte, er zijn wat lampjes. En het flikkert vuur tegen de muren aan. We zien oude kasteelmuren. Kom, Pepijn, we gaan die stem volgen. Dus Pepijn en ik lopen daar. Langzaam wordt het langzaam licht. En Nijntje, die rent voor ons uit. Die kan in één keer lopen. Dus ja, wat er nou precies aan de hand is, geen idee. We komen bij een bos. Allemaal bomen, heel groen. En daar ergens op een struik, daar is een libelle. Op een gegeven moment horen we, Annabel zegt dat er in die boom een bril ligt. Ik zeg, hè, Pijn, zei jij dat? Nee, hier. En daar, Nijntje. Nijntje, het konijn van Pepijn, kan praten. En hij kan dus blijkbaar die libellen verstaan. Goed, Pepijn gaat naar die boom, haalt er een bril uit, doet die bril op en zegt, wauw, dit moet je zien. Dus ik doe die bril op en ik zeg, wauw, dit is supercool. Wat is dit voor gekke bril? We zien in één keer allemaal mooie dansende bloemen. En nou ja, de zon schijnt. Het is super mooi, maar als we die bril weer afdoen, zien we weer groen. Dus er is iets geks aan de hand. We lopen door en uiteindelijk wordt het steeds kouder.
Het lijkt wel alsof de temperatuur echt compleet is omgeslagen. Geen idee wat er gebeurt. We komen bij een paars hek. En op het hek zit een polvos. Helemaal wit, heel erg zacht. En Pepijn gaat hem aaien. Hoi, zegt Pepijn. Hoi, zegt de polvos. Wie ben jij? Ik ben Snow. Ik ben de polvos en ik woon hier in het noorden. Oh, mama, ik versta die polvos. Nijntje kon toch alleen maar beesten verstaan? Ja, blijkbaar kunnen wij dat nu ook. Ik heb een raadsel voor jullie, zegt Snow. Wat is het einde van alles? Ja, het einde van alles. Pepijn en ik kijken elkaar aan. Dat er ergens een meteoriet inslaat. Dat alles overstroomt. Dat we dood zijn. En die polvos lachen. Hij vindt het allemaal super grappig. En op een gegeven moment zegt hij, ja, ga maar niet zo verder door. Het is hartstikke fout. En wij denken echt, nou, geen idee. Het einde van alles is de letter S. Het begin van mijn naam. Zoek de letter S en je kan weer verder. Dus nou, oké, het zal wel. Dus wij zoeken en Pepijn draait een rondje. En uiteindelijk zegt hij, ik zie geen letter S, mama. Ik zeg, ja, ik ook niet. Zij doet de bril weer op. En op een gegeven moment ziet hij daar een letter S. Maar de grap is, Nijntje was er al lang. Dus wij naar de letter S. Onderaan een boompje staat een kistje. Dus ik pak hem op, kijk er even naar. Maar Nijntje is alweer vertrokken en die zegt, kom, we moeten hier naartoe. Oké, dus ik doe hem in mijn jaszak en we gaan achter Nijntje aan. En we lopen en we lopen en het wordt steeds warmer. Dus ja, alles wordt een beetje heet. Dus ik doe maar even mijn jasje een beetje wat losser. Het is snikheet. En op een gegeven moment voelen we iets geks. Rubber om onze benen. Heb jij dat ook, Pepijn? Nou, Pepijn heeft dat ook. Op een gegeven moment komt het rubber tot onze liezen. En we zien water. Dus heel voorzichtig lopen we tussen alle takken door. En allemaal raar gras. En we vinden het eigenlijk wel heel spannend. Pepijn vindt het ook nog steeds heel spannend. Net als in dat gangetje van net. En ik begin het ook een beetje niet zo leuk meer te vinden. En op een gegeven moment zien we daar in de verte zien we twee hele grote ogen en een enorme bek. En we schrikken ons helemaal rot. En dan horen we ineens, hallo, ik ben Kroko, de krokodil. En ik krijg nou weer, waar zijn we? In wat voor wereld zijn we beland? Ja, volg mij maar. En hij kijkt naar beneden en hij gaat zwemmen. En natuurlijk, het konijn is er ook alweer. Nou ja, goed, wij gaan weer door. We zwemmen en we zwemmen. En het voelt als 5 minuten. Op een gegeven moment kijk ik op mijn horloge. Het is nog steeds 5:10. Waar zijn we? Goed, we gaan een stukje door. En op een gegeven moment zit die krokodil daar weer. Hallo, ik ben Kroko. Fijn dat jullie er zijn. Ik heb een tip. Nou, wat zou dat weer zijn? Kijk om je heen en laat je verwonderen. Je krijgt allerlei antwoorden waarvan je niet wist dat ze er waren. Goed. Ik zeg, nou Pepijn, ik vind het wel echt heel spannend worden nu. En Pepijn die vindt het inmiddels wel grappig. Die denkt, nou weet je, ik kan met beesten praten. We gaan zwemmen, het wordt warm en het wordt koud. Die vindt het eigenlijk wel super. Nou goed, de krokodil die heeft nog wat andere informatie. Dus wij wachten nog even. Nou, Kroko. Oh ja, je moet nog even over de beek heen zwemmen. En zoek dan naar een grote boom. Oké, dus we zwemmen en we zwemmen. En zomaar ineens komen er allemaal hele mooie vissen. Gestreepte vissen en nou, echt van alles en nog wat. En Nijntje en Pepijn zijn gewoon een tikketje doen in het water. Maar ik ben persoonlijk echt doodsbang. Dus, nou goed, we zwemmen en we zwemmen. En dan komen we bij een enorme boom. Het lijkt heel erg op die eik die we ook in de Ashridge-tuin zagen. Alleen, hier hangt geen bordje. Het is al wat schemerig aan het worden. Het wordt wat kouder. En we weten niet zo goed waar we naar moeten kijken. Dus we kijken om ons heen. En op een gegeven moment horen we... Hallo, hier is Paul. Maar waar? We zien de bladeren een beetje bewegen. Oh, wacht, ik kom naar jullie toe. En Paul komt naar beneden. Een beetje op ooghoogte van ons. Dat is op zich wel heel fijn dat hij dat doet.
Ja, ik ben Paul. En Paul is een duif. Paul, de oude duif. Die ziet natuurlijk alles en die vreet ook normaal alles. Maar hier eet helemaal niemand iets, dus we hebben geen idee wat er aan de hand is. Oké. Paul zegt, vroeger was ik een uil. Ik ben betoverd in een duif. Als uil geef ik je een tip. De informatie zit in je. Je moet alleen maar zoeken. En heb je nog vragen? Geen vragen? En hij pakt de bril van Pepijn en hij vliegt weg. Nu komen we hier dus nooit meer weg. Pepijn, ik vind het echt heel spannend. Ik wil graag weer naar de gewone wereld. Nou mama, zegt Pepijn, volgens mij kan dat ook gewoon. En anders is het nog niet erg, want we kunnen hier spelen. Het wordt warm en het wordt koud. We kunnen wel alle beesten zien en leuke kleuren. Maar ja, waar ben je dan zo bang voor? Dus ik zeg tegen Pepijn, ja, volgens mij komen we nooit meer terug. En we vinden ook gewoon nooit meer de uitgang. En ik begin best wel hard te huilen. Pepijn zegt tegen me, maar mama, het komt toch allemaal wel goed? Want als je dan hard moet huilen, dat is helemaal niet erg. Want je mag huilen, want dan voel je wat je moet voelen. En dan kan je daarna weer verder. En als je dan denkt, dit kan ik niet, je kan eigenlijk altijd alles doen. Want soms doe je gekke dingen. Dan spring je uit een vliegtuig en dan denk ik dat hij neer gaat storten. Maar dan ineens, dan doet hij het gewoon. En dan wordt het vliegtuig, die gaat gewoon door. Je gaat lekker uit dat vliegtuig springen en je komt gewoon weer op je pootjes terecht. Dat kan toch nu ook? En dan doe je toch gewoon. Waaah! Ik denk, die Pepijn, hij heeft gelijk. En we lopen door en we lopen nog een stukje verder. En op een gegeven moment komen we weer bij het hek. En op het hek staan 3 letters. E en B. Dat stond er eerst nog niet. Daar zit ook de poolvos. Maar het is wat warmer. En de poolvossen die worden blijkbaar bruin op het moment dat het warmer wordt. En de poolvos zegt tegen Pepijn. Hé Pepijn, hoe gaat het nou eigenlijk? Was het leuk hier? En Pepijn zegt, ja, ik vond het eigenlijk wel heel leuk. Ik heb heel veel gedaan. En Nijntje en Annabel zijn aan het dansen om ons heen. En ik vind het eigenlijk heel gezellig hier. Maar ik wil eigenlijk wel weer terug naar papa en naar Tijmen. Want die mis ik heel erg. Oh, mis je misschien nog meer? Ja, ik mis spelen met mijn buurjongens en met mijn klasgenootjes. En natuurlijk hockey. En het allermeest misschien wel Brawl Stars. Nou, Snow begint te lachen. Haha, dat is ja mooi, ja. Maar ben je niet iets vergeten? Iets vergeten? Hoezo zijn we iets vergeten? Je hebt toch alle antwoorden al? Hoe weet hij dat nou? En Pepijn die gaat nadenken. En hij gaat dansen om een boom heen. En hij zegt ineens, mama, ik weet het. En hij pakt iets uit mijn zak. Dat kistje. En in het kistje zit een briefje. En daar staat, het einde van alles is een nieuw begin. E en B. Haha. Pepijn en ik denken dat we snappen hoe we weer terug kunnen komen. Dus we gaan naar het paarse hek. We duwen er tegenaan. En we zeggen, het einde van alles is een nieuw begin. Maar er gebeurt helemaal niks. Weet je, zegt Pepijn, laten we gewoon elkaars hand vasthouden. Volgens mij is dat het. We houden elkaars hand vast en samen duwen we tegen het hek. Het einde van alles is een nieuw begin. En we duwen en het hek gaat open. En we tollen door de lucht. En we vliegen in het rond. En om ons heen zijn Kroko en Annabel en Paul en Nijntje. En wij zelf ook. En op een gegeven moment worden we weer wakker. We wrijven onze ogen. We kijken naar elkaar. En we liggen op een kleedje. Onder een grote boom. Met op het bordje geplant door Queen Victoria, 1823. En Nijntje en de telefoon liggen naast ons. En we horen, zijn jullie daarna eindelijk luilakken? We hebben jullie overal gezocht. Het is nog steeds 5:10. We moeten gaan.